Ik ben Alexander Bakker. Ik ben plastisch chirurg sinds 2005. Ik heb sindsdien veel ervaring opgedaan in meerdere ziekenhuizen in Nederland, met name in het oosten van Nederland. En ik heb besloten in 2016 om mij volledig toe te leggen op de esthetische plastische chirurgie. Wat ik sindsdien met heel veel plezier doe. En ik mag binnenkort hier bij de O2 Clinic werkzaam zijn als plastisch chirurg. Naast Bart van de Ven. Bart van de Ven en ik zijn oude studievrienden uit Utrecht, waar wij samen ooit gestudeerd hebben, lang geleden. En gaandeweg de jaren hebben we altijd wel contact gehouden. Want hij bood mij een hele mooie uitdaging aan hier in de O2 Clinic. Waar ik heel erg van gecharmeerd ben. En waarom? Omdat het een kliniek is met een hele mooie uitstraling. Ik denk dat Antwerpen blij mag zijn dat ze zo'n kliniek hebben. Het heeft een internationale uitstraling, veel mensen uit het buitenland. Maar ook voor de mensen uit Antwerpen en omgeving denk ik dat het een hele mooie plek is om behandeld te worden. De O2 Clinic onderscheidt zich in mijn beleving in het persoonlijke werk en de persoonlijke zorg die mensen kunnen leveren. Ik merk dat als mensen hier binnenkomen dat ze zich meteen op hun gemak voelen. Er is veel aandacht voor mensen. We creëren veel tijd voor consultaties en voor het spreekuur. Dat is eigenlijk het belangrijkste, want daarin heb je de klik met de klant. Mensen kunnen bij mij terecht voor eigenlijk een drietal zaken. Ik doe veel gelaatscorrecties, veel borstcorrecties en wat we dan tegenwoordig body contouring noemen. Bij gelaatscorrecties moet je denken aan neuscorrecties, ooglidcorrecties en facelifts. Borstcorrecties is het hele palet aan borstvergrotingen, borstverkleiningen, borstlifts. Waarbij ik ook gebruik maak van eigen vet. Je kunt met eigen vet ook borsten vergroten. Dat hoeft niet altijd met een implantaat. En de body contouring is eigenlijk het gedeelte onder de borsten, zeg maar, de buik en de flanken en de romp. Waarbij ook de bil contouring ook steeds populairder wordt. Dus dat is eigenlijk in vogelvlucht wat ik doe. Waarom ik voor plastische chirurgie heb gekozen, dat vind ik een interessante vraag. Eigenlijk weet ik dat al heel lang. Ik kan me goed herinneren dat ik als 13-jarig jochie een keer een televisieprogramma zag over een professor uit Rotterdam in Nederland. Dat was professor Van der Meulen en die zond een documentaire uit of een filmpje over hoe hij kinderschedeltjes helemaal kon remodelleren. Nou, dat vond ik zo magisch. Toen had ik zoiets van, nou, dat wil ik ook gaan doen. En toen ik daarachter kwam, bleek dat je dan plastisch chirurg moest worden. Ik had van het woord nog nooit gehoord, maar dokter zijn, dat leek me wel wat. En dat je gewoon iets voor mensen kan betekenen, vind ik heel mooi. Maar bij de plastische chirurgie is het juist zo bijzonder dat je ook weer dat creatieve stuk eigenlijk kwijt kan en echt maatwerk kan leveren. Elke patiënt is anders, elke klant heeft een andere vraag en je kunt vanuit verschillende invalshoeken kijken naar iemand wat je iemand kunt bieden. En het is niet dat je dus een standaard operatie hebt. Hè. Als je bijvoorbeeld kijkt naar neuscorrecties, elke neus is anders. De een staat scheef, de ander niet. De een heeft een bobbel, de ander een deuk. Nou, weet je wel, zo ga je, het is een beetje beeld houden ook. En dat is eigenlijk wat ik het leukste vind, dat je maatwerk kunt leveren. En dat doe ik nog steeds met heel veel plezier.